als de bos. De auto staat half in een renbak, dus het zou je kunnen. Staat het ook op de achterkant? Ja, het staat ook op de achterkant. Ah, daar kun je eens aan. Kijk, dit is goed afgesloten. Jo! Volgens mij kennen ze in België dit soort kentekens Ja, klopt. kopen, hè? Ja. Een goedemiddag. Goedemiddag. Ik zocht een auto al bij hier, ik denk wat. Kent ze het programma? Nee, Nee. jij kent de televisiezender, helpt wel een beetje op. Oké. Heb je een idee waarom we bij de aangebeld hebben? Nee. Het kenteken. Ja. Een beetje apart kenteken, maar. Dat is een redelijk apart kenteken, joh. Ja. En daar reis ik mee rond met een auto? Nee. Dus de staat gelukkig op eigen grond en niet op privé op de openbare weg, want dat mag niet. Maar waarom de bos? Daar zie ik gewoon plaat die ik erop gehangen heb, gewoon een flauwekul. Maar ik heb de auto geïmporteerd uit Duitsland. En ik kreeg als goed is van de week het kenteken binnen. Ah. Dus. Ja, ik zeg net al tegen de mensen toe, ik zeg de bos. Auto geparkeerd in de grindbak. Ja. Ik dacht dat de vader van Max Verstappen hier woonde. Nee, gelukkig niet. Oh. Dus, nee. Wij woont hier wel. We. Nee, Bos is de achternaam en dan eindnaast minder, maar een beetje zo'n kale kenteken plaatangers, hè. Dus dat, Maar die hebben ze er even laten maken. ja, dat stelt niet zoveel voor. Dus gewoon met de automaterialenzaken is dat heel goedkoop. Oké. Maar even de auto hebben ze dus net geïmporteerd. Ja. Daar ga je ze ook zelf mee rijden dadelijk. Nee. Oh, Dat is een beetje voor de hobby. Doen we af en toe geen auto's halen in Duitsland en dan proberen we ze door te verkopen. Oh, en dat is lucratief? Het is wel de bedoeling, maar ja, het is meer een hobby als echt... Sommige hobby's kosten ook geld, hè? ja, deze hobby is gewoon niet. Oké. Nou, want ik heb begrepen dat op dit moment er een enorm gebrek is aan tweedehands auto's. Ja, maar dat is niet alleen in Nederland, dat is ook in Duitsland. Ah. Dus het moest af en toe een beetje mazzel laten wie wel ze gaat vingen. En wat duist ze verder? Wat is eigenlijk die beroep? Ik ben automonteur en ik huur eigenlijk ook in het werk te zien, maar mijn dochter ligt zeker op de bank. Heb ik net bij de opvang op moeten halen, dus Oké. vandaar dat er ook geen stoels is. Anders zeg ik in de sleuterdeur gestaan. Wat scheelt eraan? Buikgriepje. Oh, Dus nou. oké. Oh, en die woont zeker door, of niet? Die dochter? slaapt daar boven. Ja, kijk, ik dacht al dat dat een kinderkamer was. Hé, maar automonteur, dat betekent dat ze zomaar wegkoos op het werk? Het was rustig toevallig en ik ga er vrijdagen over, dus hij mazzel. Oké. Best een dorpse. Ja, En een ras echte. dat was echt de Durpse. Nou, moet een blauwe auto hè. Help me even. De kleur van Helden is blauw en de kleur van die buren, ik zal de naam niet zeggen, dat is groen. Oh, dus ik was echt opgegroeid ook met de rivaliteit tussen Helden dorp en kapel. Juist. Van leuk dat ze dat nou ook op televisie gaan brengen. Ja. Daar zou ik wel heel veel commentaar op krijgen, maar dat is niet echt. Oké, nou ja, voor de mensen die niet uit de buurt komen. Ja, Wie lang is dat al zo? Hè? geen idee. Dat gaat al lang terug, maar het is meer van de flauwekul als gedaan was, maar blijf leuk. Oké, maar in hoeverre ben je dat zelf tegengekomen in die leven, de rivaliteit met voetballen bijvoorbeeld? Nee, of, ik doe niet naar voetbal. Ik zit bij Jong Nederland. Dat is in Limburg wel algemeen bekend volgens mij. Dus dat is gewoon voor de flauwekul, meer niet. Ben je leider bij Jong Nederland? Ik zit in het bestuur van Jong Nederland. Oh, leuk. Ben je dan ook zo'n type die vroeger als jong menke
naar Jong Nederland is gegaan en door uiteindelijk is blijven hangen? Ja, ik ben na het basisschool zit ik erbij. Tot 18 en dan was ik in principe leider. En dat heb ik 2 groepen gans afgedraaid en toen ben ik het bestuur ingegaan. Dus. 2 groepen gans afgedraaid. Ja. Het is vaktaal, maar wat betekent dat? Ja, gewoon vanaf dat ze beginnen, dus dat ze 18 zien en dan hulp op en dan werden ze ook leider of ja, dan is het gewoon klaar. Ja. Dus ze zijn verkingen, vanaf 18 was ze volwassen. Waar zit je met Jong Nederland? Ja, eigenlijk helemaal vrij dik aan op. Ben je de voetbalclub door in de buurt? Achterkant van de voetbalclub. Oké. Dus als hij... Want de voetbalclub is door? Ja, als dus... hij rechts is en dan gelijk links, dan komen ze er bij ons. Maar dat lijkt de weg volgens mij open nou. Oké. Dus voor dat grote gebouw nog rechts erin? Nee, dan was hij bij de weg geen rechts en dan is er dat multicultureel centrum mee. En dan gaat ze door dat weesje in en dan komen ze er vanzelf bij ons. Oké. Wat doe je precies in het bestuur? Ik ben voorzitter. Oh. En ook en ja, ben ik ook doorgegroeid tot. Dus. Hé, maar het is wel een hele rare tijd, hè? Ook bij Jong Nederland, denk ik, of niet? Ja, maar we liggen nou momenteel stil, want we mogen nou 4 voor en niemand erin. Dus dat is vervelend. Want normaal gesproken is bij jou ook iedere avond van de week activiteit? Iedere avond hebben we groepsavonden, alleen op de vrijdagavond eigenlijk niet, mag wel, maar we verhuren het gebouw regelmatig ook voor andere Jong Nederlanders, scoutings, allemaal van die dingen. En dan, ja, dat is vaak het weekend, of buurtverenigingen of weg voor wat. En dan kunnen we het centje met B verdienen, kunnen we het gebouw met omgooien en dan kunnen we ook gewoon alle kosten van Jong Nederland zelf gewoon leeg gooien. Dat gaat natuurlijk wel om de kinder en dat is vooral, dat is voor iedereen en dat moet ook toegankelijk zien voor iedereen, vinden we. En wie meer centjes dat we hebben, wie meer, of dat we niet hoeven te vragen, wie meer leuke dingen dat we kunnen doen met de kinder. Dus. Dokter zit er ook bij? Nog niet. Nog niet? Nee, die wordt zonnig 2. Oh! Die is nog te jong. Och, dat is nog echt een nieuw kleintje. Ja, klopt. Wie had ze? Lottie. Lottie? Lottie. Oké. Zoals een Helmoet Lottie. Ja, dat zou ik kennen. Of zoals een Lottie Boermans. Geen idee wie dat is, maar... Oh. Hij is een dochter van Frans Boermans. Okay. Van de carnavalsliedjes. Zit ik niks? Frans Boermans heeft me gewoon gehad, maar een slag met namen. Ik zit ook bij de carnavalsvereniging. Bij de Durban Cruise? Ja. Ja? En ook in het bestuur? Sinds, dat is mijn 2 jaar in bestuur. Ik ben een bestuurder. Nou ja, als een gezinnetje christen is, ik minder 10 om constant met vuur op te lopen. En dan met bestuur moest ik ook vaak aanpakken, maar met de dag zelf is iets minder, iets rustiger. Oké. Dus vandaar dat we dat gedaan hebben. Stiet hij dan toevallig ook een Alt-Prins voor mij? Nee. Niet? Dat niet, nee. Nee? Wat is een muts op gehad? Heb je iedere muts? Nou, rode besturen ook een muts op, dus... Oké. En als ze dus moeten kiezen tussen Jong Nederland en de carnavalsvereniging? Ja, kan ik als voorzitter niks anders zeggen als Jong Nederland, hè? Dat is natuurlijk logisch. Gaan ze hier in Helden gaan ze op kamp? Als ze bij Jong Ja. Nederland... Ja? Zomerkamp. Eerste week van schoolvakantie. Is dat afgelopen jaar nog wel doorgegaan? Afgelopen jaar zijn we wel kunnen gaan. Wel met de maatregelen natuurlijk, met regeltjes en alles. Ja, daarvoor zijn we niet kunnen gaan. Oké. Dus het was wel leuk afgelopen kamp, maar wel met aanpassingen. Met name ook dat de ooiers en zo niet welkom waren en extra hulp van Boetenaaf niet welkom. Het was gewoon in een bubbel, dus dan moest het dan met de mensen zoals met Gijs moesten dat mee doen. Dus de bezoekavond ging niet door? Er is geen bezoekavond, niks kindjes aanzetten of eerder ophalen of van die dingen allemaal. Nee. Want dit is ook altijd, ik denk dat dat overal hetzelfde is. Hè? Dat er Ja. altijd dan wel op de bezoekavond een paar met papa en mama mee naar huis toe gaan. Nou, wij doen zo de jongste groep die in de bezoekavond bij ons. En dan werden de kinderen dus net met opgehaald. Dan voorkomen ze gewoon een hele hoop ellende en moeilijkheden. En als we de ooieravond hebben, dan zorgen we altijd dat de andere groepen toevallig net zien zwemmen en een frietje zien eten. Dat ze niet aanwezig zien. Oké. Dus dan hebben ze er niet zo'n problemen met. Daar is over nagedacht. Ja, kan niet met die hier gaan lopen, maar er is inderdaad over nagedacht. Hey, en hoe is het met de animo in het dorp voor Jong Nederland? Is dat nog altijd onverminderd hoog? Ja, dat is redelijk goed. Ja. Ik bedoel, ja, kinderen, dat is gewoon altijd ongeveer hetzelfde. Dus ik denk dat 70-80% van de jeugd van Helden dat wel, als je mensen een keer even bij Jong Nederland zet. En de leiding, ik moet zeggen dat bij ons nou ook goed, best goed geit, dat we best wel geen leiding hebben op momenten. Dat is vaak het probleem, de vrijwilligers. Maar dat hebben we goed voor elkaar. Dus. Ja. Dus er komt er nog altijd veel, naar hun eigen periode bij de club, zoals ze dat bij ons in het dorp zeggen, gaan ze door als leiding?
Ja, of ze komen truc, of ze komen ergens anders vanaf. Dat is gewoon een beetje wie lukt. Maar hoofdzakelijk is het dat het doorstroomt, dat ze een groep gedraaid hebben en dat ze dan leiding weren. Oké. Dus. Hey, deze gaat dus in de verkoop? Ja, wij zullen reclamespotjes maken. Nou ja, net wat ik zei, de wagen moet eigenlijk in de deur blijven, of niet? Omdat het een blauwe is. Ja, precies. En die kenteken platen die helsen. Deze hoor je, joh. Dus op de volgende autodis in Duitsland kies haal ik hem ook weer... komen deze nog op te staan. Dus Oké. we komen nog niet heel lang, dus als ze wel eens Ja. tappels rijden. Nou ja, het kan dus zien dat ze dik vanaf nu in de deur op Jos gaan nemen. Hè? Dat kan. Jos de Bos.